bent even nou voor het ding. Dat dacht ik al. Want je stiert naar mij om sjouwen een sas smoeken die auto en op hier vlieg je hem eruit. Een bakje, hè? Ja. Een bakje. Een bakje. Waar had je de leering? Nou, Ja, bij alle jaar. alweer. Bij Liekenheu. Wat wien je hem krijgt dan wel in de skoft? Oh, dat was dit. Je kent zien, hè? Alles is skin. Dit is skin en dat is marra. Dat mag nog. Dit is skin. En hoe maakt je met skin dan? Met de handjes en Schafje. op een knebbel, hè? Op een knibbeltjes. Zeker op een knebbel. Ja. Maar dat weet hem niet. Ja, deze man zit nooit op een knebbel, maar jou nee, daar kan ik niks aan. Nee, maar verder hij skobbelt heel goed. Ja. Maar het zit eruit alsof Ja. je met je een beetje gezellig maakt in appelschil. Ja. Jawel, ook niet. ja. Het mag ik goed, toch? En skin. Ja. Ja. Hè? Dit is als het aanzicht waarvoor. Zoals het toerisme, je Voor bent er toeristenpark, iets hè, aan voor, dan. Ja, Ja. En mijn peersjes zal wel stik er ook op worden, denk ik. Ja. Zullen we dan hier de pretpark los? Ja, dat is hier in april, hè? Hier in april. Ja, maar dan is Peerske. Dus je moet ervoor zorgen dat eigenlijk voordat de toeristen komen, dat je al je wat creëert is. Dat Ja. is je Nou, netjes. dat is al de bedoeling. Ja. En hoe is dan je taakverdeling? Ja. Die door dat, die door dat. En, ja. Ja. Elkaar wel aan. Die ene haakt het eruit, de andere die skolt het eruit, die andere die plukt het eruit. Ja, meestal iemand die skolt het en oren die al zo, dit is al hier bij de groene ouwhellen, zie, dat komt straks weer. En dan maar dit ertussen wij. Als je de bedoeling is als dat het skin is, dan komt hier een bladlaag overheen voor het onkruid. En dan komt het weer op en dan is het mooi oudek, dan hoeft het net weer een skoffel. En zo meisje wel de skin. Dus je moet roleren wat eigenlijk. Hè? Je moet roleren Ja, van taken. Ja. Maar het wordt wel gewoon mijn wandel, hè? Meisje dit skin en dan pakken we het volgende vaak en zag je me, ja, eigenlijk tot heel het warm, hè? Ja. Ja. En wat viel daar mooi hoor? Vrij alleen. Ja, ja, als dit straks al weer in de bloei is, ja, en skin, nou, dat moet je zien hoe dat ligt, hè? Al die perken. Hè, maar wij hebben een winkelcentrum, nou, ben ik al die perkjes, weet je wel, die skin weer en het bloeit al hier, hè? Dan ben je wel een beetje gruts, eigenlijk. Ja, nou, dat ligt dan mooi, hè? En dat voor een winkelcentrum is dat mooi. Als je weer achterom joggen en zo'n pakje, ja, een mooi skin, ja, dan heb je wel voldoening. Daar doe je het voor. Nou, zet het nog even op, heren. Ja, dankjewel. Beste, hoi. Komt goed. Goeie reis. Tot ziens!